chemicals. Ja, uiteindelijk heb je ook weinig eruit gehaald om te kunnen slapen. Je wordt zo veel ingesteld en dan moet je weer terug. En dan moet je weer iets doen. Ik had het bij een nultje gemaakt met die uitwet. Want je moest die uitzwaaien en dan hebben ze een uitzwaai die wachten. Ik heb nog een uitzwaai gemaakt. Ik heb die gezegd. Voor, ja. Kon je vanavond als die iPad gewoon letterlijk typen van ik weet het code niet meer, dan moest je het e-mailadres intypen van Apple, ik weet niet of iPad waar niet waar Apple die al op stond, maar met code kon je opnieuw instellen. Ja, ik had blijkbaar een stijl en brede aanpassingen aangekomen. Daar zijn weer best ja, van er waren een paar iPads die bij ik van de organisatie, maar ja, dat is niet helemaal eigenlijk wacht worden. Het is steeds fout. Ik dacht dat er gewoon client-side was. Dus toen ook daar Apple wordt aangepast van een hele organisatie. Toen mocht ik hem gaan bellen en toen moest ik een oplossen. Alleen ik had ze gewoon niet wachten vergeten. En ik zei van, ik wou het best weer terugzetten en dan moest ik met een baas praten, dat was een bedrijf of zo. Dus toen zei ik van ja, ik kijk allemaal aan het doen ben, ik kan nog mee, wat willen jullie? Ja, wij bellen wel als weet je wat een warning is? Ik was het heel erg. Ja.
Wel?
Ik heb toch eigenlijk al gebeurd. Deze pak ik in meestal probeer ik één bak van de knal krijg je dan nog. Dat is heel voor. Nee, maar ik wil als ik echt geen zin heb en alles mee. Oké, dat is könnte man das gut ausführen. Ja, das ist immer jedes Mal interessant. Weil die überspringen das ja wirklich eigentlich jetzt seit door zijn huid. Wat er is, vaak doen, is dan gaan we gewoon bellen. Dan zet ik via WhatsApp mijn camera aan of via Discord. En dan doen we bij beeld delen en dan gaat zij weer even tekenen of zo. En dan zet ze maar mij zo neer dat ik haar kan zien. En dan heeft ze haar laptop opstaan om eens mijn gameplay kan kijken. En dan doet ze tekenen met Thailand of zo. En dan kijkt ze soms lekker naar waar je speelt en niet speelt. En dan is ze weer verder tekenen. Dus een soort van YouTube-video waar dan ben ik tussendoor te kijken. En dan zegt ze van, zeg gewoon van ja, dat is gewoon mijn favoriete YouTuber die livestream geeft voor mij.
wo heb ik wat er vielleicht jetzt schon kurz. Aber bei Hunde. Wo sollen wir denn jetzt hin? Von jetzt los, dann die Bücher Was suchst du, meine Apfel? Dankeschön. Was ist noch Kaffee? Dann nur wieder einen Tee. Wir müssen neu nehmen. Da den schwarzen. Ja, die Kaffeemaschine ist kaputt. Die. Wenn du jetzt Wasser haben möchtest, kann ich aber gerne jetzt aufstellen. Und Kaffee kann ich mit Filterkaffee haben. Siehst du jetzt auf deinen Kaffee? Und kein Tee. Ach. Ich möchte aber nicht. Da muss ich mit Wasser Das kochen. war alles, ja, das war alles gut. Wir können aber unser Wasser trinken. Wollen wir hoch erst? Wollen wir los erst? Sodass wir mittags wieder hier sind. Ja.